Marije. Sally. Hey. Een leuke puk. Is. Ollie. Ollie. Lieke. En Jacobien. Jildau. En Klaske. Klaske. Hey. Maar net op eten. Harm. Hendrik. Lina. En Lianne. Hey. Hey, don't eat me.
Nee, bijna nog niet, hè. Oké, 1 millimeter. Ik denk dat dit Genie is. Rommert uit Sally. En ik denk dat dit Hester is. Hester is een menne. En Lianne is ik een menne. Dus de huid van die is ik de huid van Lianne. En de mem van die is ik de mem van Lianne. Ja, ja. Dit is Geertje van Rijntje. Dit is dan een zuske van Lieke. Gea. Een ijsje. En de mem is Sira. En Sira, haar mem, is Wietske. En Hester, haar mem, is ik Wietske. Dus het is allemaal familie. Dit is Hendrik, zoon van Elsje. Dus een broerke van Jacobien. Dit is Harm. Harm is een zoon van Richtsje. En Harm zijn huid is Tjalle. Dus dat is een Tjalle. Dat we dan hier zeggen. Sally, haar huid, is ik Tjalle. En we zijn bij Richtsje. Richtsje is een beert. Dus haar huid heet beert. En dan gaan we hier naar Pierkje. Pierkje haar huid, dus ik beert. Heel verwarrend allemaal. De huid van Marije is vonger. Rijntje. Hey Rijntje. Hallo. Sjerkje. En Mathilde. Mathilde is een Teun. Dan hebben we Uniek, die heeft wat jokte.
Heel uniek. Oh, oeps. Ze werd een beetje gries. En ze had een snor. Een moustache. En hier hebben we Elbrich. Elbrich is een erit. En dan heb je het Jolijt. Die ken je hem net. En we zijn nog hier vergeten. Hier zie je even zien. Dikke buik. Komt haast een vaaltje. Johnny. Doei. Hey Sally.